Ja, dit is het rondje Elders Dichters op pad in Leeuwarden, geloof ik. Ja, helemaal geweldig. Nou, ik heb ook allemaal gedichten over het noodpakket en de piramide in Austerlitz. Maar anderen hebben dat dus veel beter verwoord dan ik inmiddels, dus dat ga ik niet doen. Overigens heeft Gerrit Achterberg ook een gedicht over de piramide van Austerlitz geschreven. Even ter informatie. Ja, mijn gedicht in de bundel is helemaal niet vrolijk. Dus dank dat het alsnog is geplaatst. Ik begin even overnieuw. Ja, licht maar. Ja, licht maar veel uit. Helemaal geweldig. Ja, licht maar. Heenkomen. Dit is jouw seizoen en ik geef me gewonnen. Na zomerzotheid van hoogenergetische stralen door een radioactieve zon en een misoogst die alles aantastte wat ons lief was, ging je ten onder en sleurde het huis in je val mee. Sindsdien eet ik de bittere vruchten van het barre land, sla vochtige bladeren om mij heen, maak een bed in kille aarde. Stormen vlagen me in, regen drijft de tranen op, telefoondraden zoemen gemis. Ik draai om de aarde in verhoogde staat van waakzaamheid. Wie nu geen huis heeft, laat het beter zijn. Ik neem ransel, stolp, tipi en iglo op mijn rug. Richt een nachtkwartier in op terpen, towheads, zandbanken, tussen plooien en kreukels, onder de grond en door het luchtledige. Ik reis wat af, pook verwoed in herinneringen. Er is geen opgeven, geen vlucht, alleen dit leven zonder heenkomen. Maar soms, als ik wil uitrusten, loop ik de dampende adem van het café in, ontsteek de lampen op het late uur, hef het glas en drink mezelf naar een aloud begin. Ja, je mag er wel gezellig bij blijven, ja. Iets heel anders. Je kunt je ook thuis voelen in de mode. Daarover het volgende. Korpskoor. Het is ingeburgerd in het straatbeeld. Het is outdoor esthetiek van de bovenste plank. Mode als mentale verzekering voor als kou bijt en de wind je grijpt, voor een gestroomlijnde sensatie van weerbaarheid. Functionele kleding heeft een strakke technische uitstraling, maar onder de oppervlakte broeit een diepere behoefte. De hang naar natuur, de drang tot buitenlucht, het gevoel van avontuur en vrijheid. Stevig textiel met laagjes, ritsjes, vakjes, waterdichte Gore-textuur en ademende membranen. Patagonia fleeces, Arc'teryx en Salomon sneakers tegen de onstuimig opwarmende weerselementen als statement van sta vast tijdens hiking challenges op wandelroutes en huttentochten. Anoraks, cargobroeken en sporttops voor al te doorluchtige dagen en dons, jacks, vliestops, thermopantoffels en onesies voor als het uur voor de nieuwe ijstijd heeft geslagen. De muts met het logo van de Archaeopteryx als onvervalste TikTok-hit. Het is mogelijk om de top te bereiken. Uitstekend toegerust ga je op survivaltocht door collegezaal, kantoortuin of die hippe koffiebar. En dan wil ik eindigen, heel, misschien sentimenteel positief, met een kerstgedicht. Als regelmatiger gebruiker van de diensten van de Flixbus krijg ik al die reclame in mijn mailbox. En zo ook voor de feestdagen. En daar troffen mij een paar ontzettend poëtische regels. En daaruit ontstond het volgende gedicht. Flix.
Voorwaarde. Je bent afgedwaald en daar waar je niet wilt zijn. Hier is de oorsprong, het startpunt. Daar is het einde van waar je terug moet in een omgekeerde richting. Sommige ritten zijn meer dan kilometers van B naar A. Waar wil jij het licht achter de ramen zien branden of die vertrouwde stemmen weer horen? In de vlammende passie van Latino's, de verzengende warmte van Marokko's, de stiefliefde van Jugo's, de heuvels tussen glooiende limbo's of in je slaapdorp tussen de lokalo's die je al je hele leven kent. Flix flux mee op de verhalenslee. De kerstman is een kikker en brengt de reizigers veilig thuis in de bus op zijn rug. Luister naar het suizen van zijn springen, het gefluister van zijn passagiers. Elk weerzien met hun dierbaren kan het laatste zijn. I want to be able to touch and hold them in deze virtuele tijden waarin echt niet van nep is te onderscheiden. De warmte, de waarde van een voetstap, een vingerafdruk. Het spoor dat je trekt op lijven en geheugenkaarten. De verhalen die je vertelt. De kikker vermomd als kerstman die tot prins voor jou vervelt. Merry Flixmas! Jolies Heij.